Wij hebben allemaal dromen waarvan we hopen dat ze zullen uitkomen en beloften waar we in geloven. Misschien ben je je baan kwijtgeraakt, leg je je cv uit en klop je op nieuwe deuren. Dat is een manier om een stap in vertrouwen te zetten. Misschien heb je een ommekeer in je relatie nodig. Ben jij degene die liefde, eer en vergeving toont? Misschien heb je een financiële doorbraak nodig. Wij moeten altijd bidden, geloven en hopen. We kunnen de hele dag bidden: God, haal mij uit dit probleem. Of God, geef mij die promotie. Maar als je echt Gods aandacht wilt trekken en hem op verbazingwekkende manieren wilt zien, beweeg. Ga dan nog een stap verder en doe iets om je geloof te tonen. Laat je daden je geloof in hem bewijzen. Amen.